De politie en een bom verkennen binnen juster juni Ljouwert Utrecht voor een tas met flessen. Tjoegen melden dat er een vertocht pakketje bij een appartementencomplex onder het Amelandshof stier. Vanwege verschate bommeldingen bij Jumbo's in Grains nam de politie de melding serieus. Uit onderzoek die blikken dat de inhoud net gevaarlijk wie. Een 56-jarige inwoner van Akrum is te jaren met een vriend omkwam in Zweden. De beiden lagen in een tent te sliepen op een camping, doet die in de brand vleeg. Waarschijnlijk had ze de tenten opwarmen wollen met een propaankachel die te dicht bij het tentenzeil stier. De helpdiensten konden niet meer voor haar beschutten. Staatssecretaris Van Rijn van Volkszoens is jood op werkbezieten in Friesland. Hij zocht hoe de verorings in de zwaar uitpakken in de gemeente het Jereveen. Hij praat met verschillende mensen die het zwaar nedergaven of verliezen hoe de zaken dat ze het zin onrinnen na de grote transitie in de zorg. Norma Miedema van Vervet hoopt het zo gauw als mogelijk naar een andere locatie te kennen. Van haar beste opvang is Hindel niet meer oer naar de grote brand van Juster. Het tiental bisten kwamen erbij om het leven. Neffens Norma wordt haar van alle kanten helpen ombeen en daar is ze tegen wies mooi. Vannacht zakt de temperatuur naar nog 6 graden. De wind is matig en vrij krachtig en komt uit het noorden en noordoosten. Morgen koel waar, het wordt zo'n 15 à 16 graden. De dag begint met bewolking, maar later komt de zon erbij. De wind is weer matig en vrij krachtig.